Dag kinderen, ik ben Sinterklaas. Ik kom jullie verwelkomen hier in Bolzwart natuurlijk bij de sterkste man van Friesland. Ik ben hier even op visite. Dat is Friesland. Sorry Piet, maar mijn Fries is niet zo goed. Hoe maar zei ze, het is in Friesland. Friesland. Ja, juist. Goed zo. Ja, zo moet je. Ja, dat is goed voor mij hè. Dus jullie hebben misschien wat gemist of jullie moeten hier weer komen, want dit is een heel groot evenement. En ik wil jullie met deze dan uitnodigen voor misschien volgend jaar weer bij de sterkste man van Friesland te komen. Sorry Piet, Friesland. En ik wens jullie nog een hele goede dag. Dag allemaal.